Yo kijkers, welkom terug op mijn kanaal, welkom terug bij Fallout 4. We staan op het moment nog steeds in de instituut en ik heb nieuwe missies vastgekregen. De nieuwe missie die uit zichzelf erbij kwam, dus een nieuwe main quest, institute quest, is de Battle of Bunker Hill. Het is een quest die ik nog kan doen voordat de manual save moet komen. Als het goed is, komt er hierna een quest waarna ik een handmatige save moet maken. En vanaf dat punt dus echt keuzes gaan maken, dat je voor één factie kiest. Enzovoort. Maar dan moet je dus die save maken, zodat je na al die quests, wanneer de trofeeën zijn opgepopt, kan teruggaan naar je oude save en dan de andere keuzes kunt maken. Ik hoop dat dat duidelijk is. De andere quest die ik nog heb openstaan is de holotape die ik gewoon moet teruggeven aan die man in Sanctuary Hills. Die soort mechanic die ik daar heb rondlopen. En heb ik ook nog de miscellaneous quest dat ik dat serumpje terug moet geven aan Virgil, die supermutant in die grot. Dus ja, ik denk dat het wel duidelijk is. We gaan eerst even met vader praten. Dan geeft hij mij de quest. Dan gaan we dit soort shit doen. En zodra we weer naar de bovenwereld gaan. Dus we zijn nu onder de grond. Zodra we weer naar het normale land gaan. Dan zal ik eventjes naar Sanctuary Hills gaan. En naar Virgil. Dus eerst naar vader. Welkom terug allemaal. Ik hoop dat jullie er zin in hebben. Likeie achterlaten. Waar moet ik heen? Naar beneden denk ik. Ja. Vader, waar ben je man? There's a lot of hubris around here lately, and I don't care for it. A clean and healthy work environment is essential to maximum productivity. All maintenance requests should be directed to the facilities division. Son. Hello, Father. Tell me, what would you do when someone has stolen from you? That's a loaded question. What's been stolen from you? Institute property is not often taken from us. We cannot react lightly when it happens. The group that calls themselves the Railroad have acquired several synths from the Institute. Synths that had gone missing in recent months. And they no doubt mean to free these synths, in their delusion that synths are somehow sentient beings. You've been in contact with the Railroad, so you're aware of their misguided beliefs. What happened? What have they done? They are in possession of technology that does not belong to them. Usually they are a minor nuisance, but lately they have become more emboldened. I'm afraid we've reached the point where a response is necessary. We have learned the current location of these synths, and need to reacquire them before the Railroad can hide them. Where are the synths located? A small settlement at the old Bunker Hill monument. But it's important that we act on this soon, before the Railroad has any indication we've tracked them. We also don't want the Brotherhood of Steel getting wind of the presence of the synths. That would only complicate matters. There better be something in this for me. I assure you, this operation will have very significant results in your favor. There will be a courser waiting for you near Bunker Hill. Please find him before barging in. Oké, duidelijk. Reach Bunker Hill. Dus voordat we naar Bunker Hill gaan... Wow, ik kan ze gewoon... Serieus? Ik kan ze informen natuurlijk om ervoor te kiezen. Dat ga ik natuurlijk niet doen. In deze keuze ga ik dan wel gewoon voor de Institute. En laat ik die andere lekker voor wat het is. Wat we dus allereerst gaan doen is gewoon eventjes naar Sanctuary Hills. Om daar die shit terug te geven aan Sturgis. Daarna travelen even naar die grot om dit serumpje te geven aan die supermutant. En dan gaan we beginnen met de quest, dus let's go. Boom. Als een bliksemschicht kom ik aan in Sanctuary Hills en niemand geeft een neuk. Het boeit ze allemaal geen ene flikker. Oh joh, teleport eventjes iemand naar onze settlement. Ze vinden het helemaal prima. Alsof ze dagelijkse teleportaties zien. Maar goed, joh man. Ik heb wat voor je. Here's that holotape you gave me. Full of Institute data. I hope. Well, all right. I'll start digging into this and see if I can make heads or tails of it. What do you hope to find? Whatever the Institute doesn't want anybody to know. All the good stuff on here is going to be encrypted. So the first job is to see if I can crack it. After that, well, I'll have to see what I've got. There's no telling what we might have grabbed off their mainframe.
Kijk, zie je, krijg ik redelijk wat XP voor. Dus dat is mooi. Gewoon echt quest afgerond. Dus dat is helemaal prima. Nou, vervolgens gaan we dus kijken bij Data. Bij Miscellaneous. Vervolgens bij dit. Dan kan je zien wat ik allemaal te doen heb. En dan hebben we dus ook deze staan. Serum to Virgil. Dus die gaan we eventjes doen. Terugreizen naar zijn grot. En het aan hem geven. Ik ben benieuwd. Snel naar binnen, want er was aardig wat radiation daar. Deze man staat hier echt nog steeds te chillen met al zijn machine guns als beveiliging. Hij heeft zelfs een fucking sentry bot als beveiliging. Protect and serve. Yo man. Well, I'm glad to see the relay didn't completely vaporize you. It did, but I pulled myself together. I suppose you did. Now, what about the serum? Did you find it? Can't find it. Wow. Got it right here. That's it. That's really it. All right. Let's see. Retrovirus has matured nicely. Density gradient is high. Recombinant counter-intron sequences look stable. Transcriptive exon strands have formed. So it's good. There's only one way to find out. Daar gaat hij. Hij loopt nu nog als een Mongol. Dogmeat, je staat in de weg, man. Heads up. Over here. All right. Here we go. And now, we wait. Protect and serve. Wow, wat doe je? Slow motion walking. I'm going to rest for a while. I'm back in a few days, maybe a week, and... well, I guess we'll see. In any event, you kept your end of our bargain. Thank you. Alright, dude. Nou, ik zal er maar binnen een paar dagen terugkomen. Ik denk maar gewoon ga beginnen aan de quest die ik nu voor me heb. Die quest van die bunkers, bla bla bla. En dan over een paar dagen terugkom naar deze arme man die een supermutant is geworden en hopelijk terugkeert naar zijn normale staat. Het serum heeft hij namelijk zelf gebrouwen, heeft hij nooit getest en heeft het nu gewoon ingenomen omdat hij gek wordt van zichzelf. We zullen het zien binnenkort. We gaan in ieder geval gewoon de quest doen en komen dan in een aantal dagen terug bij hem. Het kan ook zijn dat ik hier terugkom en echt tegen een fucking creepy monster moet vechten omdat het helemaal fucked up is geworden. Dat zou heel goed kunnen. We moeten dat afwachten. Bunker Hill. Wow, het is redelijk dichtbij. Dus ja, we gaan gewoon vanaf dit plekje gaan we erheen lopen. Oh shit, ik kom meteen aan bij enemies. Ik hoop niet dat ze me zien. Ah, het valt mee. Hey. Just getting warmed up over here. Fucking droog. Vorige keer keek ik mee bij Julia's TV. Terwijl ze het aan het spelen was. Precies op dit punt kwam er bij haar echt een gigantische deathclaw aan. Terwijl ik hier dus ook echt nog nooit een deathclaw heb gezien. Dat is dus het vette. Het is compleet willekeurig. Oh, deathclaw zijn fietsje staat er wel. Hij is, we moeten oppassen. Hij is in de buurt. Kijk, hij is aankomen fietsen door niet. Pas op. We gaan naar de quest toe. Even kijken of ik goed loop. Ja, we gaan goed. We moeten die kant op. We gaan... oh, hij is al aan het autosaven. Dan gaan we er ook nog eens... ah, kan niet. Nou, dan quick saven we straks wel.
Gezellig man. Leuk sfeertje. Quick save dan maar. We pakken een sterke gun erbij. Super Mutant Meat neem ik altijd mee, want dat is echt goed vlees gewoon. Het haalt de radiation weg, plus het geeft je HP. Nou, ik ren wel even snel door, anders hebben we weer een heel Super Mutant gevecht hier. Moet je kijken, die ammo joh. 7405, daarom spray ik er ook zo gigantisch mee. Alright, we zijn er al. Bunker Hill. Yo man. I've been waiting for you. Oh, dat is mooi. So, what's our situation? I assume you've been briefed? Our targets are inside. 4 synths under railroad protection. Majority of the settlement is uninvolved and are expected to run for cover. The situation appears to have escalated. A covert approach is likely impossible. We move in, secure the synths, and I relay out with them back to the Institute. Clear? The mission's parameters just changed. We go in shooting. Requesting backup relay now. Ja, what the fuck? Nou moet ik railroads gaan killen, man. Wil ik railroads killen? Is dat niet heel erg gevaarlijk en tricky om te doen? Oké, quick save dan maar. Oké, alles moet meer nu. Wow, waarom vecht zij in haar ondergoed? Caravan guards, opeens aan het vechten in de blote pussy. Doei! Oh, oh! Ik snap er helemaal niks van. Ik ben zoveel van mijn eigen factie aan het doodschieten. Wow, de teleporteren van allemaal guys hier. What the fuck, jongens.
Jongens, ik ben dit aan het doen. Ik heb een save gemaakt, maar ik snap er helemaal niks meer van. Ik kan me niet voorstellen dat dit goed gaat überhaupt. Ik snap er helemaal niks van, want niemand ziet mij ook als enemy. What the hell? You must be turned. Wake up, Commonwealth. Doeg, ik snap er helemaal niks meer van. Not your enemy. They are victims in this war as well. True, they were created by the Institute. They were created as slaves. Thinking, feeling, and dreaming beings, utterly oppressed by their tyrannical masters. So join with us in fighting the real enemy, the Institute. Join the Railroad. When you're ready for that next step, don't worry, we'll find you. Wow, check hem even. Hey, gaat goed man, deze save. Lekker hysterisch stukje dit. What the fuck, jongens? Star Paladin? Wow, man. Ik ga gewoon mijn quest doen, ik ga niet eens killen. What the fuck? Ze lopen gewoon met een Gauss rifle. What the fuck, man? Weet je wat ik ga doen? Ik ga die Gauss rifle overnemen. Nee, ik ga het helemaal lekker niet doen. Straks verneuk ik nog wat. Ik vraag me af waarom die machine guns mij als enemies zien eigenlijk. No sudden moves. Please, no.
Y915, initiate reset. Authorization code Beta 77 Tempest. Here they are. Oh no. Issue the reset codes and we'll relay back to the Institute. Time is critical. All right, Synth. Please. Z322, initiate reset. Authorization code Gamma 49 Typhoon. I've been looking for you. No, I've got money. It's yours if you let me go. F633, initiate reset. Authorization code Delta 62 Arcus. You there, Synth. Come on, please. Just don't. B257, initiate reset. Authorization code Theta 93 Stratus. That's all of them. Objective complete. Return to the town. Make sure all hostiles have been eliminated. I will relay the synths back to the Institute. Report to Father upon your return. And good work. Wow, ik schrok daar wel even van. Hun praten gewoon met me omdat ik bij hun in de factie zit. I don't get it, man. Ik ga gewoon weg hier. Dag. Want hun kunnen gewoon wegteleporteren. En de railroad denkt nog steeds dat ik voor hun aan het vechten ben. Daarom vallen ze me ook niet aan. Ik vind het prima. Ik ben weg hier. Dag. Het is wel echt super vaag dat je die gasten mag aanvallen. Wow, kijk wat hier allemaal gebeurt. Dat je die gasten mag... Wow! Ik moet echt weg hier. Old mensen. Wow, het is helemaal naar de tyfus. People gotta do something, Dad. When did you start to care about... En dan ga ik naar Institute. Zo ja. Alright, ik ben hier naartoe geteleporteerd. En ik moet reporten to Father. Waar is dat joch? Oh ja, dat was niet daar, hè. Outside the... Oh ja, what the fuck. Tot zo. Oké, nou moet het goed komen. Outside of bloody ruins. Oké, hier is hij niet. Waar de fuck is Vader? Hier dus ergens. Gonna be a good fight. Uh-oh. Hierboven zijn supermutants. Tenzij ik hierheen ga. Ik weet niet. Wat de fuck, waar gaat dit heen? Oh, ik moet gewoon hierheen. Super verwarrend allemaal, maar oké. Hij staat hier gewoon op het dak te chillen, die man. Opeens ook. Yo, zoon, wat de fuck ben je aan het doen, knul? Sean. You know, in all my years, I've never set foot outside the Institute. Not once. Since the day they brought me here. I've never had a reason. But now, this just confirms the truth I've always known. The Commonwealth is dead. There's no future here. The only hope for humanity lies below. So why come out here? To put things in perspective, I suppose. Standing here, I'm reminded of how fortunate I am that I was spared a life in this wasteland. I know that to you, I was kidnapped from that vault. In truth, the Institute rescued me. Both of us, really. Kellogg called me the backup. Did he? Well, he was correct. I was the perfect candidate. An infant with uncorrupted DNA. But if something were to go wrong, if I died, well, the Institute realized a contingency plan was prudent. Another source of pre-war DNA, preferably related to their primary subject.
It only made sense that my parents should fill that role. So you were kept alive and safe within the vault. I'll admit, when I had you released from Vault 111, I had no expectations that you'd survive out here in all this. To not only do so, but manage to find me. To infiltrate the Institute itself. Extraordinary. Your unconditional love is overwhelming. I think I need a moment. I can accept that you're offended. You must understand, though. I have had no love to feel. We have been strangers until now, you and I. Certainly it was no longer necessary to keep you suspended. Well, I suppose I wanted to see what would happen. An experiment of sorts. I had no idea what kind of man you were, you see. Would the Commonwealth corrupt you, as it has everything else? Would you even survive? Perhaps most curious to me, would you, after all this time, attempt to find me? And now I know the answer. Well, here I am. Was it worth it? I believe so. There are greater things to come after your success at Bunker Hill. The synths have been safely returned and will be repurposed. Thank you for your work. I hope you weren't at too much risk. It was a job that needed doing. Yes, but it was also a job that you needed to be aware of. The railroad remains an annoyance, of course, but they'll be dealt with as necessary. And you, well, you've passed the test, as they say. You have done well. Please, take this as a token of my appreciation, our appreciation, really. It's time for you to become more involved in the future of the Institute. I'd like you to join me inside. The Directorate is meeting, and you should be there. I'll be waiting. I've seen enough. It's time to go back in. Alright. We komen dichter en dichter bij die quest waarna ik moet saven. Dit is namelijk de allerlaatste quest. Mankind Redefined. Wie ik kan doen zonder die opslag. Dus daarna komt er een quest en die heet als het goed is Mass Fusion. Een quest waar mijn vriend Renier me ook al voor had gewaarschuwd. Hij was ook al verder gegaan met het verhaal. Hij zei na Mass Fusion, of tenminste daarvoor, moet je die save maken. Kan je vervolgens dan nog... Wow, hoor ik iets? Ik dacht even dat de helikopter hoorde. Maar dan kan je vervolgens aan de slag gaan met die quest. Maar echt daarvoor moet een handmatige save zijn, anders gaat het fout. Ik ga in ieder geval bedanken voor... het kijken deze aflevering. Wat ik alleen nog even ga doen is level up. Level 49. En ik ga dit meenemen. Strong back. 25 extra carry weight. Yes. Daar ben ik pittig blij mee. Nou kan ik dus uit mezelf, even kijken, 420 meenemen. Nou dat is nogal wat, daar ben ik blij mee. Ik ga jullie bedanken voor het kijken, het liken en tot de volgende aflevering waar we Mankind Redefined gaan doen. De laatste quest voor de handmatige save. Tot de volgende video.